Hey jongens, welkom weer bij een Chill React. Hoi. Je moet beginnen wij reageren op domme uitvindingen. Leuk! Zullen wij reageren op onze eerste? Ja, maar ik snap hem net. Het is een cerebreel bij Ekes. Maar ik snap net, wat is dit dom? Nou, het is heel vaak hij dan Ekes en dan gewoon apart zonder bril. Maar dit is gewoon een cinnebril maar Ekes. Maar dat kan niet. Ik is net uitvallen. Ik vind het een goed idee. Ja, maar het ziet er wel heel dom uit. Ik vind het een goed idee. Maar die tritsie, deze Nee! heeft een tritsie. Deze Dit heeft is een goed idee! Deze heeft een tritsie. Nou, geef maar terug. Ik Geef vind maar- het, ik keep je dit. Wow! Is dit een jurk en Maar dan je- met een boord voor Opblaasding. Voor Dus bijen dan- is het perfect trouwens. Dus net, dit is op zich, het ziet er wel dom uit, maar het is wel... Maar heeft hij dan nog een bikini onder? Ik denk het wel. Niks. Ik denk wel bikini. Of zwemkleding. Ja, oké. Maar stel terug, voordat ik je te volgen uitdenken. Volgende. Wat is... Oh! Oh, Die had gewoon een zonnepaneel op zijn hasses. wat duurzaam. Die had gewoon een zonnepaneel op zijn hasses en dan een telefoon. Op zich, dat is handig, maar dan heb ik hem dan net op mijn hollen. Het is meer wel irritant als die telefoon dan mooi in mijn borst en dan denk ik elke keer een zonnepaneel. Ja, maar hij is nou echt Die die past het net in powerbanks. mijn boezem. Oh, Ik is toch beter toch zo'n powerbank, Jippie? Op zonnepaneel. Oh, wat app Hanser. Oh, dat werd gewoon indrukt, steeds maar. Weg heb je dit. Een sixpack. Nee, 8-pack, Wow. want er zitten meer hokjes. Dat is Wow. tolve. Het is gewoon een 12-pack. Tolve-pack. Nee. Hey, yo. Wat is... Oh, dit wie toen echt in die jaren shuffle wie dat inwisselde, dan wie die Ekers en dan hier is gewoon zo'n rits. Wat hip. Dit wie in 2010 wie dit in. Ja, sowieso. Dit wie in. Zo zie ik dit dan kocht. Testruimte. Test hier je favoriete toiletpapier. Oh, maar dan was wel heel vaak pissy. En dan was het heel vaak, of dan was het hier een wc-papier pakken. Hup. Papierverspilling. Het is papier, maar er zijn wel size verschillende. Ik kies wel testen. Ik ben wel benieuwd wat nou de beste is. Ja, maar dan kies ik 4 ervan, wat ging fijn is. Wat is lekker zachte wc-papier voor Is mijn dit- billetjes. Oh shit, dit is handig. Een stoel met een tassenhouder. Dit is toch handig? Zou dit expres die inwijzen of is dit gewoon dat de persoon met deze tas dacht, hé, dit is handig. Ik denk net dat de ontwerper van deze stoel dacht, je kan perfect een tas omhingen. Maar misschien, of het is dan weer designkeuze geweest, of het Jetta. Maar het is wel handig. Either way, het is heel handig. Het is handig. Een banaan! Een bananenhouder voor die fiets. Ik denk eigenlijk dat er een flesje water in je hebt. Maar een banaan is ik lekker. Een banaan is goed. Een BVO, een banaan voor onderweg. Heel Die is wel... Oh. Maar banaan krijgt heel veel energie van. Van ieder banaan kan je echt wel een urenlang sporten. Van deze banaan kan je een urenlang fietsen. Ja, maar Dus- dan ging het toch echt hoe brut de banaan is? Nou, dit is best een aardige banaan. Ja, dat is goed. Oké, Dit ben volgende. hakken maar zwemvliezen. Waarom? Als fancy nou een fancy was duiken, maar ik weet net dat dat zo volle oren heeft als ik aan het duiken ben. Ja, ik vind ze best wel mooi. Nee, dat we net. Nee. Wat is dit? Is dit net gewoon een tentie of zo? Maar wat is dat dan nooit? Is dit Dan kan je die lezen, maar... Het is een tent waar je een keer lezen binnen door, maar dan heeft een beetje en dan stekt het uit voor je voeten. Of zo. Dus dan heeft net zo'n vet grote tent, maar dan heeft ze gewoon die voeten dat het zo leeg is misschien. Die meisje erachter, ik. Ja, zo Die zit er gewoon nog niet te staan van, oké. ik Je heb zit helemaal hier niks. één is hier rond kamperen, maar... Maar dan Oké. moet ik niks. Maar echt. Oh. Wc-papier. En we hebben wc-papier. Er is wel altijd wc-papier bij die. Maar sure, als het dan no rijdt. Dat is net handig met het wc-papier met wie het. Ja. Het is net handig. En dus is er ik echt heel dom uit. Echt belachelijk. Voor carnaval perfect. Carnaval perfect, het verkleedfeestje, doe dit op. En Perfect. dan niet als wc. Oh! Shit, dit is is handig. Dennis, jongen. Dit is echt vet slim. Want die baby's die kroepen gewoon zo oer groen. Ja. En dan maakt het de groen gewoon skin. Ja, hoe stel niks te doen? Hey, yo. Misschien bloot die baby wel. En dan was wel een hele beweegbare baby hè, trouwens. Ja, en Dat is die de enige. baby die wordt helemaal goor. Maar hij boeien. Zwaar Baby stomme die- baby. Beweegbare Een baby. wat een actieve baby wezen. Voordat deze keer dan. Ja, en hij is vies. En dan weet nou, ik is in bad wel. Nee, dat is net.
vieze baby. Volgende. Oh, dit Nee, weer dit weer man. We eindigen maar de vieze baby. Ik wou de vieze baby. Wat woest over de domste uitvinding. De wc-papier om die hollen. Ik vond die slippers. Ah, ja. Die hakflippers. Ja. Nee. Wat vond je de beste uitvinding? Ik de De banaan. baby. En de baby. Oké. De baby. Ik zoek dit echt voor mij. Als ik eigen bijna zoek dit kippie. I mean, ik zoek minder Oké. okay. Dan mag je dan maar geen mee krijgen. Nee, daarom. Dan wie dit van you. Ja. Even liken, even abonneren, even reageren. En dan tot de volgende keer. Hey!